Eerste keer waar God eigenlijk zichzelf openbaart naar de mensen toe. Minta satu hal saja. En hij vroeg één ding. Tidak minta yang Hij lain-lain. vroeg niet zoveel dingen. Dan ini permintaan yang pertama yang Yahweh Tuhan kita minta kepada manusia. Dit is de eerste vraag van God aan ons als mensen. Dan permintaan ini tetap berlaku sampai hari ini. En deze vraag geldt nog steeds tot nu toe. En Bahkan tot in eeuwigheid. Ya, sampai Dankjewel. selama-lamanya. Jadi Halleluja. doli. Tapi permintaan ini belum pernah kita wujudkan. Belum pernah Maar kita nyatakan. Deze verlangen van God of de vraag van God kunnen wij nog niet in realiteit brengen. Karena dia tidak minta kepada raja ini, kepada presiden itu, kepada pemerintah ini. Hij heeft niet gevraagd aan deze koning, die koning of die andere regering. Dia minta kepada kita, gerejanya, Hij vraagt anak-anaknya di aan bumi ons ini. als zijn gemeente. Nah, apa yang dia minta? En wat vraagt hij dan eigenlijk? Lihat Keluaran 25 Dus ayat Exodus yang ke-8. 25 vers 8. Langsung dibaca. De Israëlieten moeten een heiligdom voor mij maken, zodat ik te midden van hem kan wonen. Halleluja. Kok nggak haleluya yang lain? Amin. Saking kaget. Iya. Wij schrokken ook, zeg ik tegen hem. Tuhan minta sebuah rumah di dunia. God vraagt een huis hier op de aarde. Bukan gereja, Geen kerk, rumah. een huis. Dikatakan mereka harus membuat tempat kudus bagiku. Hier staat dat de Israëlieten moeten een heiligdom maken voor mij, zei God. Bukan gedung, saudara. Geen gebouw, Tapi hidup kita ini tempat Maar- kudusnya. ons leven als een heiligdom voor hen. Supaya dikatakan ini, aku akan diam di tengah-tengah mereka. En waarom? Hier staat, zodat ik te midden van hen kan wonen. Nah, jadi begini, kalau kita pakai logika anak-anak, Dus als wij gebruiken de manier van denken van de kinderen. ternyata papa kita di surga itu nggak kerasan di surga. Dus eigenlijk kan ik zo zeggen, wauw, mijn vader in de hemel voelt niet thuis daar in de hemel. Dia maunya tinggal di dunia bersama manusia Hij ini. wil samen met ons hier wonen. Gereja hanya bisa buat kebaktian. Kerk kan alleen maar een dienst houden. Gerejanya bisa buat program-program doktrin ini, doktrin itu. Kerk kan alleen maar regels maken of doctrine. Akhirnya saling memecah belah Dus satu dengan yang lain. uiteindelijk gebeurt scheuring tussen de kerken. Nah itu membuat hati papa kita sedih. En juist deze dingen maken het hart van de vader verdriet. Dia nggak mau urusan organisasi, urusan doktrin, urusan macam-macam. Dia nggak mau itu. En hij wil niet bezig zijn met al deze dingen. Dia maunya tinggal dengan manusia di Hij dunia wil ini. alleen maar wonen met ons als mensen. Nah setelah sekian banyak tahun ini Dus lewat, na zoveel jaren akhirnya dia menyatakan lagi kepada saudara kita, Yohanes. Dus uiteindelijk sprak hij opnieuw aan onze broeder Johannes. Kita lihat Wahyu pasal 21. Wij kijken naar Openbaring 21. Nah, bayangkan dari kitab Keluaran, zaman Musa terus sampai zaman raja-raja, zaman manusia kita sekarang ini. Kunnen wij dat voorstellen? De eerste keer sprak hij in Exodus en daarna komen zoveel boeken, koningen die en dat, die en dat. Dia bilang lagi di kitab terakhir. En hij spreekt opnieuw in het laatste boek van de Bijbel. Ya, ayat 2. Wahyu 21 ayat 2. Openbaring 21 vers 2. Moment. 21 ayat 2. 21 vers 2 zegt, toen zag ik de heilige stad, het nieuwe Jeruzalem, uit de hemel neerdalen, bij God vandaan. Ze was als een bruid die zich mooi heeft gemaakt voor haar man en hem opwacht. Kalau kita hanya tahu ada kota kudus turun dari surga, yaitu Yerusalem yang baru. Als wij alleen maar weten dat er is een nieuwe stad, een nieuwe Jeruzalem die zal nederdalen.
nederdalen. Kita akan bingung, ini kota apa? En dan vragen wij ons af, wat is dat dan voor stad? Lalu nanti di mana kota itu En letaknya? waar ligt de stad? Jangan cari di TomTom, kota Dus ini dan nggak akan kunnen ketemu. wij de TomTom niet gebruiken om de stad te zoeken. Tapi kalimat yang berikut menjelaskan. Maar de volgende vers eigenlijk legt ons uit. Yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. En hier staat, ze was als een bruid die zich mooi heeft gemaakt voor haar man. Nah, kalau kita melihat firman ini, kita tahu Dus als wij kijken naar deze vers, dan weten wij, siapa kota itu. wie is die stad? Dengan mencari siapa pengantin perempuan itu. Door te zoeken wie de bruid is. Ayo, siapa pengantin Wie perempuan is itu? de bruid? Kita. Wij. Berarti nggak usah cari di TomTom. Dus dan hoeven wij geen TomTom gebruiken. Amin. Amen. Sebab di mana ada saudara dan ada saya, Dus de plaats waar u aanwezig bent, ook ik. disitulah gereja itu ada. Yerusalem En baru itu daar ada. is de nieuwe Jeruzalem gekomen. Amin. Amen. Berarti kalau saudara ke Albert Heijn, Dus als u naar Albert Heijn gaat, ke Konmar, Konmar is er niet meer. atau saudara, saya nggak ada lagi Konmar ya, atau saudara mau ke Madurodam, ke Of naar Madurodam. Sandam, kemana saja. Zandam maakt niet uit. Maka orang yang melihat kita En de mensen die ons zien, akan melihat Tuhan itu. zullen God zien. Karena Amen. dia minta waktu Musa, Hij vroeg dat zelf aan Mozes. buatkan aku sebuah rumah di Maak dunia ini. voor mij een huis hier op aarde. Karena aku ingin diam tinggal bersama manusia. Omdat ik wil wonen samen met mensen. Nah, Yohanes bingung dengan pewahyuan itu. En Johannes was in de war geraakt door deze openbaring. Bagaimana kota Yerusalem hubungannya dengan pengantin perempuan? En Mau bagaimana ini? wat is de binding tussen Jeruzalem en de bruid? Ketika Yohanes lagi bingung mengerti apa yang diwahyukan itu, Toen Johannes aan het onderzoeken was wat de openbaring is van deze visioen. ayat 3, Vers 3 zegt. lihat itu. Surga memberi penjelasan. De Siapa hemel itu? geeft een openbaring. Vers 3, ik hoorde een luide Nah, stem. dia mendengar, aku mendengar suara. Johannes hoorde een stem Terus, vanaf de troon die uitriep, Gods woonplaats is onder de mensen. ya, ini kata penting. Amin. Dit is belangrijke woorden. Tuhan tinggal di tengah-tengah manusia. God woont te midden van mensen. Lagi sekali. Nog een keer. Tuhan tinggal di tengah-tengah God manusia. woont te midden van mensen. Jadi jangan menjawab kalau orang bertanya, ya Tuhanmu di mana? Di sorga. Salah itu Dus jawabannya. als iemand vraagt aan ons, waar is jouw God? Antwoord niet, in de hemel. Jawabannya di mana? En wat moet onze antwoord zijn? Dengan aku. Hij is hier met mij. Ayo ke rumahku. Kom naar mijn huis. Nanti aku mau akan lihat Tuhan di situ. En je zal God zien. Karena semua kita pasti tinggal di rumah, masa di pohon? Omdat ieder van ons woont in een huis toch? Niet in de boom, of wel? Kalau di pohon itu burung. Als jullie in de boom wonen, dan betekent wij zijn vogels. Maka itu bagi saudara yang malas dan tidak mau terima tamu, Halleluja. Dus voor degenen die lui zijn om gasten te ontvangen thuis, maka Tuhan saudara simpan di rumahmu sendiri. wij hebben Jezus of God bewaard daar in onze huis. Memang kalau terima tamu di Belanda repot saudara. Eerlijk gezegd, klopt. Als je zoveel gasten ontvangen, dan hebben wij druk. Tapi mengapa semua kita harus punya rumah? Maar waarom hebben wij eigenlijk een huis? Tidak harus beli rumah? Wij hoeven geen huis te kopen, Karena untuk kita tinggal. zodat wij kunnen wonen.
Entah rumah kecil, rumah besar, rumah pinjam, rumah sewa, atau beli, tidak tahu. Is het klein, groot, is het een huurhuis of koophuis? Yang penting ada rumah, bukan? Maar belangrijk, wij hebben onderdak. Jadi di mana saja kita tinggal, Dus waar we ook wonen, Papa kita ada di situ. onze vader is daar. Maka itu kalau teman-teman anak-anak kita datang ke rumah, Dus daarom, als de vrienden van onze kinderen komen, jangan beritahu anak-anak, jangan lama-lama teman di sini, awas. zeg niet tegen jouw kinderen, mag niet te lang, want ik heb te veel werk. Kalau teman anak-anak saudara tidak punya Tuhan di rumah mereka, Als de vrienden van uw kinderen hebben geen God in hun huis, dan mereka tahu di rumah saudara ada Tuhan, en ze weten dat in uw huis een God is, anak-anak itu pasti senang tinggal di rumah saudara. ze zullen thuis voelen bij uw huis. Anak-anak sangat merasa ada Tuhan atau tidak, mereka paling tahu. De kinderen kunnen precies voelen waar de plaats waar God is of niet. Betul tidak? Is dat zo? Anak-anak itu paling sensitif dengan suasana yang lain. De kinderen zijn zo sensitief voor de aanwezigheid. Siapa pernah pergi ikut tur, jalan-jalan, nginep di hotel, bawa anak kecil, nangis anak itu. Wie heeft ooit meegemaakt, de ouders, jullie hebben jullie kinderen ergens naartoe gebracht, maar jullie kinderen waren onrust, ze gingen gillen. Ik heb ooit meegemaakt. Pasti di kamar hotel itu ada sesuatu, anak itu yang rasa. Zeker in de kamerhotel was iets die maakt onze kind eigenlijk onrust. Nah, jadi kalau di rumah kita ada surga, ada Tuhan, Dus als in ons huis een hemel is, maka anak-anak itu betah di situ. dan zullen de kinderen ook thuis voelen. Nah, saudara telepon orang tuanya teman anak-anak saudara ini. Dan wij als ouders, wij moeten de ouders van deze kinderen bellen. Bilang bahwa anak-anak kalian ada di tempat kami sekarang. En zeg tegen hun, jullie kinderen zijn bij ons. Kalau perlu antar pulang. En als kan, Setelah itu ya antar pulang. wij kunnen ook hun terugbrengen naar huis. Untuk kenalan dengan orang tuanya. Zodat wij kennis kunnen maken met de ouders. 2 kali, 3 2 kali. keer, 3 keer. Kan mulai dekat. Dan hebben wij al relatie. Anak-anak itu pasti akan cerita ke orang tuanya. En ik weet zeker, deze kinderen zullen iets vertellen naar hun ouders. Apa yang mereka alami di rumah saudara. Wat ze hebben ervaren in ons huis. Percayalah anak-anak yang gak betah tinggal di rumah orang tuanya sendiri. Geloof, de kinderen die niet thuis voelen in hun eigen huis. Pasti orang tua itu gak harmonis. Zeker het huwelijk of het gezin leven niet in harmonie. Nah, tapi karena saudara hidup dalam kebenaran, maka ada harmonis di rumah. Maar omdat wij in de waarheid leven, harmonie is aanwezig in ons huis. Nah, disitulah surga itu hadir. En daar is de hemel. Maka sesekali setelah kenal orang tua itu ajak keluar makan Dus bersama-sama. 1 keer, 2 keer. Misschien kunnen wij de ouders 1 keer vragen om samen uit te eten. Jadi makan nggak cuma beli lumpia Vietnam, jangan. Dus als ik zeg over uiteten, betekent niet alleen 2 stukken Vietnamese lumpia. Dat is geen uiteten. Supaya kenal. Waarom? Het doel is zodat wij relatie kunnen bouwen. Coba bayangkan. Wij kunnen dat voorstellen. Anak-anak itu akan cerita yang benar atau tidak kepada orang tuanya melihat keluarga kita. Even voorstellen, zullen de kinderen de waarheid vertellen over ons gezin of niet? Hun kinderen. Ja. Nah, lalu saudara masuk ke situ. En dan komen wij daar. Untuk jadi berkat pada keluarga Om ini. een zegen te zijn voor dit gezin. Maka suatu hari surga pun akan tinggal di rumah orang tua teman. En geloof itu. dat op een dag de hemel zal ook aanwezig zijn in hun huis. Amin. Amen. Maka kasih Tuhan akan nyata sampai kemana-mana. En de liefde van God zichtbaar zal zijn. Lanjutkan ayat 3. Vers 3. Ya. Ik Wat hoorde ulangi een lagi. luide stem vanaf de troon die uitriep. Gods woonplaats is onder de mensen. Hij zal bij hen wonen. Zij zullen zijn
volken zijn. En God zelf zal als hun God bij hen zijn. Amin. Amen. Jadi ini yang Papa Surgawi rindu, saudara. Dus dit is wat onze Vader in de hemel verlangt. Dari kitab Keluaran zaman Van de boek Musa Exodus in de tijd van sampai Mozes. zaman Yohanes yang terakhir ini. Tot de boek van Openbaring in Johannes tijd. Papa sangat rindu punya rumah di dunia. De Vader verlangt nog steeds voor een huis hier op de aarde. Karena dia ingin tinggal bersama manusia. Want hij wil wonen onder de mensen. Kalau kita lihat berapa ratus tahun yang lalu. Als wij terugkijken naar honderden jaren terug. Gereja-gereja di Belanda mengutus utusan-utusan Injil ke banyak negara. Termasuk ke Indonesia. De kerken in Nederland hadden zoveel missionarissen eigenlijk gezonden. Ook naar Indonesië. Sekarang kenapa jadi begini? Dus mijn vraag, waarom gebeurt dat nu zo? Gedung-gedung gereja yang dulu hebat-hebat sudah berubah fungsi sekarang. En vroeger de kerken in Nederland waren zo geweldig. En nou functioneert, de functie is veranderd. Anak-anak muda tidak mau lagi ke gereja. De jongeren willen niet meer naar de kerk. Karena tidak ada surga di situ. Waarom? Omdat er geen hemel is in de kerk. Masih ada kebaktian. Masih ada Is kebaktian. het dienst nog steeds? Ja. Masih ada baca Alkitab. Ook de lezing van de Bijbel. Tapi nggak ada Tuhan. Maar er is geen God. Nanti kita akan pelajari itu. Straks gaan we nog dieper in. Nah, apa yang terjadi kalau rumah Tuhan sudah ada di dunia dan Tuhan tinggal bersama-sama manusia? Wat gebeurt als huis van God al nedergedaald aanwezig is op de aarde? Kalimat pertama ayat 4. Vers 4, de eerste zin. Hij zal alle tranen uit hun ogen wissen. Cukup sampai situ. Amen. Amin. Amen. Gereja lupa firman ini. De kerk vergeet deze vers. Saya mau katakan kepada saudara mulai hari ini. Ik wil vanaf vandaag tot u zeggen. Ketika saya dengar cerita dari gembala saudara, bagaimana saudara mulai mengembangkan, ada gedung lagi sebelah sana. Toen ik hoorde vanmorgen vanuit verhaal van Pastor Dios, wij krijgen een nieuw gebouw hiernaast. Bagaimana kehadiran saudara berdampak, punya impact untuk masyarakat komunitas di daerah ini. Hoe kunnen wij eigenlijk leven zodat wij een impact, wat is impact, andere woord, invloed geven naar de omgeving hier. Saudara, itulah arti gereja yang sesungguhnya. En dit is eigenlijk de betekenis van de kerk. Jadi saya katakan kalimat ini lewat ayat 4. Dus ik wil dit tot u zeggen vanuit vers 4. Di mana ada gereja, Waar de kerk is, maka tidak boleh ada orang-orang bisa menangis lagi di tempat itu, di sekitar itu. Eigenlijk wij moeten ervoor zorgen dat de mensen die hier komen geen tranen meer zullen uitvloeien. Ze zullen niet meer huilen, omdat zij hier zijn Jadi in de kerk. dimanapun saudara dan saya berada, Dus waar de plaats ook is dat u en ik aanwezig zijn, lihat kalau masih ada orang-orang yang menangis, kijken rondom jou, open onze ogen. Als zijn mensen die nog aan het huilen zijn, saudara dan saya harus menghapus air mata mereka dit is itu. onze verantwoordelijkheid om hun tranen te wissen. Amin. Amen. Kita mencari sebab. Mengapa orang ini nangis? Kenapa anak itu menangis? Kenapa dia ini menangis? Kita terus cari siapa yang masih menangis. Wij moeten doorzoeken de reden waarom ze huilen. Nah begitu kita tahu oh, yang ini nangis karena dia lapar. Ya kita beri makan. Op het moment wij komen tot de reden, wij hebben ontdekt waarom. Bijvoorbeeld, ze huilen omdat ze geen eten hebben. Wij gaan hun eten geven. Yang ini nangis kenapa? Oh karena diusir dari rumah. Oh, deze persoon huilt omdat iemand heeft haar of hem uit het huis gezet. Tadi selama pujian saya nggak ikut. Dus tijdens de worship was ik niet hier. Waktu dalam perjalanan tadi malam saya nginap di Huizen.
Dus gisteravond sliep ik in Huizen. Lalu keluarga Edward bersama adiknya mengantar saya ke Eindhoven. Familie hari ini. Edward heeft mij gebracht deze morgen naar Eindhoven. Nah, dalam perjalanan saya dapat berita Onderweg krijg ik een bericht dari seorang dokter di anak saya. vanuit dokter, het is mijn geestelijke kind. Ya, dia onkoloog, ya, ahli kanker, onkologi, Dat is onkoloog. oncoloog. Dus iemand die gespecialiseerd is in kanker. Dia bilang, "Papa, saya punya pasien di rumah sakit, umur 27 tahun, perempuan." En hij schrijft, papa, ik heb een patiënt die heeft kanker, Umur leeftijd 27 tahun. 27 jaar. Nah, Een vrouw. ya, menurut kedokteran, dia tinggal berapa hari lagi umurnya. Dus ze geven eigenlijk mijn patiënt om te leven alleen maar een paar dagen nog. Sebab kankernya sudah kemana-mana, nggak bisa diapa-apakan Dus de lagi. kanker is al helemaal uitgezaaid. Tapi keluarganya akan mengeluarkan dia dari rumah sakit hari ini karena nggak bisa bayar. Maar de familie zal deze persoon eigenlijk uit het ziekenhuis nemen vanwege financiën. Nah, akhirnya saya minta data anak itu. Dus ik schrijf terug, ik vraag alle data. Ya, saya minta dari dokter ini supaya lebih akurat. Dus ik vraag detail over de gegevens van deze persoon. Saudara, nggak sampai 1 jam. Dus eigenlijk nog niet eens een uur. Saya kontak teman-teman saya. Dus ik maak contact met zoveel vrienden van mij. Terkumpul uang sekian banyak untuk biaya rumah sakit dan obat buat anak. En nog geen een uur tijd eigenlijk hebben wij samen eigenlijk verzameld financiën voor het ziekenhuis en ook voor de medicijn. Ternyata selama 3 tahun terakhir dia sakit sudah keluar masuk rumah sakit sekian belas kali. Dus eigenlijk binnen 3 jaar zoveel keer het ziekenhuis in en uit. Dan keluarganya sudah nggak mampu lagi. En haar gezin kan niet meer dus de financiën geven. Saya kaget juga begitu cepat reaksi teman-teman ini, Dus ik saudara yang schrok lain. van de reactie van mijn vrienden binnen een uur tijd. Bersyukur kepada Tuhan lewat sarana apa ini jaringan telepon yang luar biasa Dus sekarang. dank God voor de moderne telefoon. Jadi kalau Deze dia tijd. harus meninggal karena nggak bisa diapa-apakan lagi, yang Dus- penting dia merasa ada yang memperhatikan dia. Dus eigenlijk, nog een keer. Ya, kalau dia meninggal berapa hari lagi, Als zij overleed over een paar dagen, dia merasa nggak sendirian lagi. dan voelt zij gewoon, oh, ik ben niet alleen. Jadi ada yang cuma telepon, ada yang cuma menghibur, ada yang Dus- kirim uang. Misschien er is iemand die alleen maar haar belt of praat met haar of financiën steun geven. Saudara, buatlah orang yang ada di sekitar kita tidak menangis lagi. Eén ding opnieuw. Maak mensen die God plaatst rondom jou niet meer gaan huilen. Kalau kita kembali melihat ayat 4 Wahyu 21 Als wij ini, kijken terug naar Openbaring 21 vers 4. seharusnya gereja tidak perlu bertengkar, tidak perlu punya masalah seperti sekarang ini. Eigenlijk kerken hoeven geen ruzie te maken zoals in deze tijd nu. Pokoknya kalau kita ini gereja, Dus als wij beseffen wie wij zijn, dus wij zijn de kerk. setiap kali bertemu orang yang menangis, Elke keer als wij iemand zien die aan het huilen is, maka kita harus hapus air mata orang. dan moeten wij de tranen van deze persoon Jangan wissen. dicemakan, ya udah aku beli tisu aja banyak-banyak. Bukan begitu. Dus niet zeggen, oké, ik ga tissue kopen voor haar of voor hem. Bukan cuma kasih tisu. Niet enak saja. alleen tissue, Tapi buat sesuatu, cari kenapa dia maar menangis. doe iets en onderzoek de reden waarom. 1 Korintus 13. 1 Korintus 13, Ya. Ayat 13. 1 Korintus 13 vers 13. 1 Korintus 13 adalah satu-satunya tulisan di seluruh dunia ini 1 Korintus 13 is de enige schrift hier op de aarde. Jadi tidak ada buku apapun juga yang pernah menulis tentang kasih atau liefde. Dus er bestaat geen andere boek die schrijft of praat over liefde. Kalau tentang cinta, banyak sekali. Als wij zoeken Beda ya, boeken liefde dengan ja, apa ya? over gewoon romans, echt liefde tussen de mensen, dan een heleboel.
Contohnya Romeo and Juliet. Romeo en Juliet Dan bijvoorbeeld. banyak lagi tentang cinta-cinta. En nog banyak. zoveel boeken over liefde. Nah, beda. Maar het is anders. Dalam bahasa Inggris ada kata love and lust. In Engels is anders. Love and lust. Lust. Apa bahasa Belandanya? Begeerte. Saudara, beda antara kasih dengan cinta. Dus liefde is anders dan begeerte. Kalau bicara cinta itu pasti bicara tentang seks. Als wij over begeerte praten, dan praten wij over seks. Tapi kalau bicara kasih, tidak ada seks. Maar als wij over puur liefde praten, dan praten wij niet over seks. Beda. Het is helemaal anders. Nah, karena setan itu marah Omdat de vijand, de Satan, boos is terhadap kasih, tegenover de echte liefde. sebab setan tidak bisa hidup di dalam kasih. Waarom? Omdat Satan kan niet in de liefde wonen. Sama seperti kalau ada ikan hidup dikeluarkan dari air, dia pasti mati. Dus net alsof een vis die wij uit het water halen, Dia ze pasti kunnen mati, niet bukan? leven. Ze kan dood. Nah, setan kalau dimasukkan dalam kasih, dia pasti mati. Dus als wij Satan eigenlijk in de liefde zetten, dan gaan ze dood. Ngerti ya sekarang? Kunnen wij dat begrijpen? Maka itu setan bencinya kepada kasih Dus luar Satan biasa. haat de liefde. Nah, hanya ada satu cara Dus alleen maar één manier untuk mengalahkan kasih, om de liefde, yaitu om tegen de liefde te gaan. yaitu cinta. En dat is begeerte. Seks dimasukkan. Seks. Dus de Satan voegt daar de seks toe. Hancur. De liefde zal kapot gaan. Anak-anak yang dilahirkan tanpa kasih, De kinderen die geboren zijn zonder liefde, tapi hanya karena cinta, maar vanuit begeerte, maka orang tua ini, dua orang ini nggak punya tanggung jawab. dus de ouders hebben eigenlijk geen verantwoordelijkheid over dit kind. Kan aku cuma main-main. Dat was toch niet echt? Ngerti kata itu saudara? Kunnen wij deze situatie begrijpen? Maka lahirlah anak-anak yang tanpa kasih. En daarom komen de kinderen hier op de aarde zonder liefde. Dan itu yang memenuhi penjara-penjara sekarang. En dat, dus deze kinderen vullen de gevangenissen op dit moment. Padahal mereka tidak pernah minta untuk dilahirkan. Eigenlijk, ze hebben nooit gevraagd om gebaard te worden hier op de aarde. Dan iblis berhasil. En Satan was geslaagd Membuat dunia jadi jahat seperti om de sekarang. wereld zo kwaad te maken zoals nu. Betul saya bicara ini saudara? Is het zo? Maka itu gereja yang harus menjawab tentang ini. Kerk moet een antwoord zijn voor deze situatie. Penjara tidak menyelesaikan masalah anak-anak itu. Gevangenis is geen oplossing voor deze kinderen. Pengadilan tidak bisa menyelesaikan masalah itu. De rechtbank is geen oplossing voor hun. Yang bisa menyelesaikan adalah kasih. Wie kan de oplossing geven? De liefde. Dan kasih itu adalah Papa kita sendiri. En wie is de liefde? Dat is onze Vader in de hemel. Amin. Amen. Di dalam kasih tidak ada air mata. In de liefde zijn geen tranen. Ya, lihat ayat 13. Wij gaan lezen in Korintus 13 vers 13. Ons resten geloof, hoop en liefde. Deze drie, maar de grootste daarvan is de liefde. De grootste. De Tidak ada yang lebih grootste. lain. Er is geen nog grotere. Dunia ini jadi kacau karena kasih ini dihapuskan. De wereld is zo chaos geworden door ontbreek aan liefde. Saya ajak saudara masuk ke dalam. Ik ga u meenemen nog dieper in. Jadi seluruh yang dibutuhkan oleh dunia ini bukan makanan, bukan apa-apa. Alles wat deze wereld eigenlijk nodig heeft, is geen eten of wat er ook. Yaitu kasih. Liefde. Cuma ini yang dibutuhkan. Alleen dit. Liefde. Ya. Saya ajak masuk saudara lebih dalam lagi. Nog dieper.
semua kita sebelum dewasa jadi seperti umur sekarang, Dus ieder van ons, net als nu, kita mulai dari mana? waar waren wij begonnen? Baby? Ya, baby itu dari? Babynya dari mana? Voor de baby? Bukan dari perut, aku perut. Niet van de buik. Dari orang tua. Dus wij beginnen eigenlijk vanuit onze ouders. Amin. Onze bestaan begint Nah, daar. jadi kasih itu dimulai bukan dari sekolah, Dus de liefde begint niet op school. bukan dari sedek. Sedek. Ya, di Amsterdam. Oh, Amsterdam, oké. Dus niet vanuit Amsterdam. Sedek, ya, tempat pelacuran itu. Oh, de tenten. Bukan dari sekolah, Niet vanaf school. tapi anak-anak itu mengenal kasih itu dari rumah. Maar de kinderen beginnen de liefde te kennen vanuit huis. Iya atau tidak? Ja of nee? Bukan dari taman itu, dari park ini, bukan. Dus geef geen schuld. Oh ja, mijn kinderen worden zo vanuit de park, andere park. Kasih itu dari rumah. Maar de liefde kennen ze vanaf huis. Dari papa mama. Van papa en mama. Nah, ini sebabnya. Dit is de reden. Mengapa setan merusak rumah tangga? Waarom maakt de Satan huisgezin kapot? Membuat suami istri tidak saling mengasihi. Maakt dat man en vrouw elkaar niet meer lief hebben. Karena setan tahu Omdat Satan weet, kalau anak-anak dari kecil dirusak tentang kasih, als de kinderen kapot gaan vanaf hun jonge leeftijd in de liefde, hidupnya pasti rusak. hun leven zal zeker ook kapot gaan. Dan terbukti, En het bewijs, justru kerusakan kasih itu dimulai di negara-negara Kristen. juist dus de liefde die al kapot is gegaan, begint of aanwezig in de christelijke landen. Mengapa iblis merusak kasih justru lewat negara-negara Kristen? Waarom maakt Satan deze strategie in de christelijke landen? Saudara, kata free sex, samenleven, semuanya itu bukan berasal dari Arab. Tapi dari Het negara woord Kristen. samenwonen of free sex is niet geboren vanuit Arabische landen. Tapi Maar dari negara Kristen. is vanuit de christelijke landen. Dari Eropa, dari Van Amerika. Europa, Amerika. Karena gereja gagal. Waarom? Omdat de kerken zijn niet geslaagd. Apalagi waktu politik yang jahat apartheid, masih ingat? Dus vooral in de tijd van apartheid. Baik di Amerika Serikat maupun Afrika Selatan. In Amerika en Afrika. Pelakunya itu semuanya orang Kristen. De dader waren de christenen. Ngeri gak? Het is zo Menakutkan erg. sekali. Het is beangstigend. Padahal yang ngaku Kristen punya kitab suci yang ada kasih di dalamnya. Terwijl deze christenen hebben een boek en dit boek leert ons over de liefde. Maka itu saudara dan saya harus kembali menghadirkan surga itu ke dunia. En daarom het is onze taak, u en ik, om de hemel weer terug te brengen Amen. naar de aarde. Lewat pernikahan. Hoe dan? Door het huwelijk. Untuk saling mengasihi. Om elkaar lief te hebben. Demi nama Tuhan Yesus. Alleen voor de naam van Jezus. Kalau ada yang mendengar firman ini dan In de rumah, naam van Jezus, voor degene die op dit moment hoort. setiap pernikahan yang sedang bermasalah, Elk huwelijk die op dit moment in de probleem is, zit. biarlah kasih itu kembali memerintah di keluarga kita. Ik bid in de naam van Jezus dat de liefde terug zal gaan in jullie huwelijk. Karena anak-anak sangat membutuhkan itu.
Want onze kinderen hebben dat hard nodig. Suami istri, Man en vrouw. sesalah-salahnya pasangan kita, Hoeveel ook tekortkomingen van onze man of vrouw. kasih kita utamakan. Geef de liefde. Jangan membereskan dia, kenapa kamu begitu, kenapa kamu begini. Laten wij niet alleen maar schuld geven. Waarom doe jij dit? Waarom dat? Terima. Maar accepteer. Nanti pulang baca 1 Korintus 13 ya. Dus het is huiswerk voor jullie als jullie thuis komen. Lees hele 1 Korintus 13. Ya. Sekarang kita lihat Kolose 3:14. Colossensen 3 vers 14. Apa yang Tuhan inginkan? Wat wil God? Ya, silakan dibaca. Kolose 3:14. Aduh. Mana londoku ini? Terus. Galatia, Efesus, Kolose. Yes. 3:14. Colossensen 3 vers 14 zegt. Ja. En bovenal. Nah, lihat. Bovenal. En bovenal. Berarti ada lagi nggak di atasnya itu? Dus wat betekent dat? Er is nog iets boven? Nee. Ada apa di atas semuanya itu? Bovenal. Dus wat wil God zeggen? En bovenal kleed u in de liefde. Ya, stop. Saya suka kata kleed. Ik hou van het woord aankleden. Jadi, apa itu? Dus wij moeten dat dragen. Seperti pakai baju. Dus net kleed. als wij Kleed. gaan aankleden. Apa yang harus kita pakai di atas semuanya itu? Dus met wat moeten wij onszelf aankleden boven alles? Kasih. In de liefde. Met de liefde. Bayangkan winter seperti ini, saudara keluar rumah nggak pakai baju. Wij moeten dat voorstellen in deze wintertijd. Je gaat helemaal zonder kleren naar buiten. Mati itu. Je gaat dood. Kalau tidak ada kasih yang jadi baju kita, Als wij geen liefde hebben als onze kleding. berarti kita sedang telanjang. Dus eigenlijk we zijn naak. Loh, betul tidak? Is dat zo? Dan hidup jadi malu. En dan krijgen wij alleen schaamte in dit leven. Ya. Anak-anak yang hadir hari ini, Jongeren die deze dag aanwezig zijn. kalau kalian hidup di keluarga yang orang tuamu rajin bertengkar, Als jullie leven in het gezin waar jullie ouders zo ijverig zijn om ruzie te maken. kami minta maaf atas nama papa mamamu. Ik sta op de bres voor jullie ouders om vergeving te vragen voor deze gedrag. Tapi berjanjilah besok kalau kalian menikah. Maar beloof God vandaag op één dag dat jullie zullen trouwen. Jangan buat yang sama seperti yang kami buat sekarang. Doe eenzelfde gedrag die jullie hebben gezien nu vanuit jullie ouders. Cukup yang menderita cuma kalian. Is genoeg slachtoffers, daar zijn jullie. Tapi anak-anakmu jangan menderita lagi. Maar overdraag deze lijden niet aan jullie kinderen op één dag. Mau buat itu anak-anak? Willen jullie dat doen voor God? Mereka nggak salah. Ze hebben geen fout gedaan. Kalian juga tidak salah. Jullie hebben ook geen fout gedaan. Yang salah kami, papa mama. Dit is onze fout, onze schuld als ouders. Maka itu papa mama, ayo bertobat. En daarom ik verzoek elk ouders om vandaag echt een radicale bekering te nemen. Tanggal 31 Januari yang lalu. 31 januari. Jadi baru berapa hari ini? Dus het is pas geweest. Belum sampai 2 minggu. Nog niet eens 2 weken. Saya masuk ke suatu tempat. Dus ik kwam in een plaats. Karena saya diundang. Dus ik werd uitgenodigd. Begitu masuk, di pintu itu ada orang duduk. Lagi main HP begitu. Dus toen ik daar was, er was iemand die zijn mobiele telefoon. Saya nggak kenal. En ik ken die persoon niet. Ya. Tiba-tiba Roh Kudus berkata begini di hati saya. En Heilige Geest sprak tot mij op dat moment. Orang ini mempunyai kalimat yang jahat sekali.
Dus Heilige Geest sprak in mijn hart. Deze persoon heeft een kwade zin in zijn hart. Aku lebih baik lihat kuburanmu daripada lihat kamu. Dus de zin luidt zo. Liever dat ik jouw graf zie dan jouzelf. Saya berhenti, saudara. Dus ik schrok en ik stopte. Siapa yang dia maksud? Dus Heilige Geest, wie bedoelt deze persoon? Ternyata bapaknya. Dus Heilige Geest sprak tot mij. Deze zinnen is eigenlijk bedoeld voor de vader. Saya masuk dulu memberitahu yang ngundang saya. Dus ik kwam verder binnen. Dus ik zeg voor de eigenaar van het huis. Saya tanya, siapa yang di depan tadi? En ik vroeg deze persoon, de eigenaar van het huis, wie is daar dan voor? Oh, itu sopir yang ngantar tamu yang lain juga ke situ. Oh, dat is de chauffeur. Hij heeft mijn gasten eigenlijk gebracht. Jadi boleh nggak saya punya waktu untuk dia sebentar? En ik vroeg aan de eigenaar van het huis, kan ik de tijd nemen om met hem te praten? Yang punya rumah bingung. Dus ja, de eigenaar van het huis was in de war. Terus dia tanya, Pak Dena kenal dia? En dan hij vroeg mij, hoezo, kent u hem dan? Kenapa saya tanya, saudara kalau saya kenal dia nggak tanya dong Dus siapa orang ini. eigenlijk deze meneer denkt niet te ver. Dus eigenlijk waarom moet ik hem vragen als ik hem ken? Saudara, akhirnya saya keluar lagi. Dus uiteindelijk, ik had beslissing genomen om weer naar buiten te Saya gaan. kenalkan nama saya. En ik stel mij voor. Saya kenalkan saya pendeta. En ik heb gezegd, ik ben een dienstknecht van God. Ternyata dia muslim. En blijkbaar, hij is moslim. Karena waktu saya langsung to the point saja. Dus door de tijd, ik ga gewoon kort maken het verhaal. Kenapa kamu lebih suka lihat kuburan bapakmu dari lihat bapakmu? Ik had de zinnen eigenlijk weer teruggebracht meteen naar deze persoon. Waarom heb jij in jouw hart gezegd, liever dat ik de graf van die persoon zie dan jezelf? Saudara, dia gemetar. Hij ging beven. Dia kira saya tukang ramal. Hij dacht dat ik Paranormal. een waarzegger is. Saya bilang enggak, Ik zeg nee, saya pendeta. ik ben een dienstknecht van God, zeg ik. Langsung mukanya berubah. En zijn gezicht werd helemaal veranderd. Lalu dia cerita dengan marah. Saudara. Hij begon van alles te vertellen in boosheid. Dia sakit hati betul pada bapaknya. Hij had de vader, hij had zo'n bitterheid tegenover zijn vader. Akhirnya saya minta dia berdiri. Dus ik vroeg hem, wilt u misschien opstaan? Saya berkata, saya mewakili bapakmu hari ini. Dus ik zei tegen hem, ik neem plaats voor jouw vader op dit moment. Papa minta maaf pada kamu. En ik zei, vergeef mij als vader. Terus saya peluk dia. En ik ging hem omhelzen. Wih, dia dorong saya, saudara. En hij duwde mij. Dia marah. Hij was heel boos. Saudara, saya paksa untuk saya peluk lagi. En ik doe nog een poging, ik blijf hem omhelzen. Saya bilang, Papa minta maaf kepada kamu. Ik zei tegen hem, papa vraag jou vergeving. Karena Papa meninggalkan kamu, Omdat menyakiti kamu. ik ben als vader, ik heb jou verlaten. Saudara, hari itu Tuhan pulihkan dia. En op die dag, hij was helemaal hersteld. God heeft dat gedaan. Nah, ternyata majikan dia saya kenal. Dus blijkt, dus de baas van hem, ik ken de baas van hem. Sekian tahun dia kerja di keluarga itu. Dus zoveel jaren eigenlijk dient hij in dat gezin. Mereka heran kok kami nggak bisa ngerti dia itu siapa. En dus zijn baas dacht, waarom begrijpen wij niet zijn situatie? Tuhan pulihkan dia. En God heeft hem hersteld. Saya tidak mengajak dia untuk jadi Kristen, tidak. Ik heb niet gevraagd, wil je christen worden? Saya hanya mengenalkan kasih. Ik heb alleen maar de liefde gegeven. Dia jadi percaya kepada Tuhan karena cuma dia yang tahu kata-kata itu. Hij geeft zijn leven aan God alleen maar door dat. Karena ibunya pun nggak tahu kalau dia begitu benci pada bapaknya. Zelf, zijn moeder wist niet dat hij zoveel haat tegenover de vader. Jadi kalimat aku mau lebih baik lihat kuburanmu daripada lihat kamu itu cuma dia yang tahu, nggak ada yang tahu. De zin waar ik zei, dus liever dat ik jouw graf zie dan je leven. Alleen hij weet, want het staat in zijn hart.
Maka itu akhirnya dia tahu ada Tuhan yang hidup. En daarom, door deze openbaring, hij wist, er bestaat een God die leeft. Tanggal 7 kemarin, jadi 2 hari lalu saya berangkat dari Indonesia ke Amsterdam. 2 dagen terug, 7 februari, vertrok ik van Amsterdam. Karena saya kemarin baru tiba dari Indonesia. Dus gisteren, eigenlijk ben ik pas geland vanuit Indonesië. Ya, dia tanya, berapa lama Bapak pergi? Dus hij vroeg mij, hoe lang ga je weg? Jadi dia kontak saya terus. Dus hij maakt nou contact met mij. Saya nggak peduli dia agama apa. Ik wil mij niet druk maken wat voor geloof hij heeft. Saya tidak perlu tahu pendidikannya, latar belakang sosial hidupnya, saya nggak Mag perlu mij tahu. geen zorgen wat de achtergrond is van deze man. Saya cuma ingin bagikan kasih kepada Ik wil- setiap orang. Alleen maar de liefde delen aan iedereen. Supaya tidak ada orang menangis lagi yang Zodat saya niemand pernah ketemu. gaat huilen. Iedereen die ik ontmoet. Amin. Amen. Ini yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita. En dit is wat de Heer wil van ons leven. Maka itu suami istri. En daarom man en vrouw. Siapa yang sudah sekian lama tidak ada komunikasi yang baik. Misschien de communicatie tussen jullie zijn vervaagd. Karena sudah berkata, sudah capek aku ini. Want jullie zeggen te vaak, ik ben al moe. Di dalam kasih tidak ada rasa capek. In de liefde, er is geen moeheid. Coba bayangkan kalau Tuhan lihat kekurang ajaran kita. Stel het voor als God eigenlijk onze tekortkomingen ziet. Ayo di hadapan Tuhan kita baik atau jahat? Ayo. In de ogen van God zijn wij goed of slecht. Slecht semua kita ini. Mapan yang baik. Betul? We zijn allemaal slechte mensen. Nah, Eigenlijk. kalau Papa di surga memakai cara kita, Als Vader in de hemel gebruikt onze manier van leven of denken. capek dengan orang yang di samping kita. Tegenover ons dat wij eigenlijk zo moe zijn van de persoon die naast ons leeft. Siapa itu yang samping kita? Wie is dat die naast ons leeft? Bukan tetangga loh ya. Is geen buren hè? Siapa? Wie? De man Suami of vrouw. istri. Man en vrouw. Kalau Papa memakai cara kita menghadapi orang yang di samping kita, Als onze Vader neemt over de manier hoe wij leven met de persoon naast ons. terus Tuhan bilang, aku juga capek lihat kamu. Dan zei de Vader in de hemel ook tegen ons, ik ben ook al moe van jou. Jadi apa kita ini? En dan, wat worden wij dan uiteindelijk? Jadi apa ayo coba jawab. Kom, antwoord geven. Jadi Wat worden? kroket masih lebih enak saudara. Als wij worden als kroket is nog lekker. Bisa dimakan. Dan kunnen mensen nog ons opeten. Saudara, siapa yang sedang capek dengan istrinya atau suaminya? Op dit moment voor zoveel mensen die moe zijn over jullie vrouw of man. Berarti iblis sudah berhasil mengusir surga dari rumah saudara. Ik wil eigenlijk tot u zeggen dat de Satan geslaagd is om de liefde eigenlijk te bannen uit jullie gezin. Hari ini kembalikan surga di keluarga kita. Vandaag breng de hemel terug in jouw gezin. Dengan saling mengasihi. Door elkaar lief te hebben. Kemarahan, kebencian, kejengkelan, Boosheid, teleurstellingen, van alles, bitterheid. Saya diberi ilustrasi begini oleh Roh Kudus. Heilige Geest geeft mij een illustratie. Semua kita kan pernah naik mobil bukan? Ieder van ons zit ooit in de auto, toch? Masa dari rumah pakai kereta kuda ke sini? Dus jullie zitten niet in een koets om naar de kerk te gaan. Waktu kita jalan naik mobil, Dus toen wij in de auto zitten, pernah nggak ngelewati kerikil-kerikil yang di jalan? hadden wij ooit meegemaakt waar eigenlijk stenen zijn op de weg. Ja. Kerikil itu kecil loh ya, bukan Ja. batu loh ya. Stenen, kleine stenen. Pernah? Ja? Nah, waktu saudara ngelewati kerikil-kerikil itu, saudara ngapain? Dus toen de auto eigenlijk langs deze steentjes eigenlijk rijdt, wat doen wij dan? Wat deden wij? Loh saya tanya, ngapain? Ik vraag, Berhenti dari mobil terus nyapu jalan dulu? gaan jullie dan stoppen en dan gaan jullie even vegen, de stenen? Wat doen wij? Niks eigenlijk. Terus jalan. Dus gewoon verder, toch? Amin. Amen.
Ada enggak kerikil-kerikil yang kita harus lewati dalam kehidupan pernikahan kita? Zijn ook kleine steentjes die wij moeten meemaken in onze huwelijk of gezinleven? Ja. Ya atau tidak? Ja. Semulus-mulusnya snel weg. Zo geweldig, hoe geweldig ook de snelweg is, Ada kerikil-kerikil itu. zijn soms vaak juist de kleine steentjes. Yang kedua, naik lagi. Tweede, nog hoger. Ada enggak batu-batu tiba-tiba ada di jalan? Ada batu? Is het dat mogelijk dat op één dag wij willen verder gaan met de auto en dan Enggak tahu dari mana, in ada één tidak? keer staat een steen daar. Dus geen steentjes, maar een steen. Ayo, saudara Ya. berhenti atau jalan terus? En zullen u dan stoppen of gewoon verder gaan met uw reis? Atau omleiding kemana? Cari enggak ada batunya. Of wilt u een omleiding zoeken verder om naar de plaats te gaan, alleen door de steen? Apa yang terjadi? Jalan terus atau berhenti? Gaat u dan door of stoppen? Jalan terus. Ada batu-batu di perjalanan pernikahan kita. Er zijn stenen in Amin. ons huwelijk. Yang ketiga, Derde, siapa pernah naik mobil enak-enak tuh cubuk masuk ke lubang begitu. wie heeft ooit meegemaakt, jullie zitten in de auto en dan lekker kletsen in de auto in één keer, pluk, de auto kwam in het gat. Pernah bukan? Hebben wij ooit meegemaakt? Terus En jullie ngapain? schrokken. En wat gingen jullie dan doen? Marah-marah kepada pemerintah ini kenapa jalan nggak dibangun? Goblok betul. Mopperen tegenover de gemeente, ik heb al belasting betaald en dan nou krijg ik dit. Nah itu, saya belum ngomong, saya ngomong. Aku sudah bayar Mopperen. pajak. Aku sudah bayar Mopperen. pajak, kenapa Ja. itu? Mopperen tegenover de gemeente. Atau saudara turun mobil terus nambal jalannya Dus, dulu. of jullie gaan uit de auto gaan en gaan jullie de wegen eigenlijk metselen zo. Ayo, sekarang Glad ngapain? maken. En Cepat. dan gaan jullie pas verder. Saudara ngapain kalau kena lubang? Nou, wat doen jullie dan? Jalan terus. Het is gewoon verder toch, een beetje schrik misschien, maar Mungkin karena lubangnya dalam, sampai ada yang rusak di mobil itu. dat kan dat misschien een stukje van de auto kapot of zo gaat. Tetap jalan bukan? Maar jullie gaan gewoon verder toch met jullie reis naar de bestemming. Pernahkah dalam pernikahan kita ada lubang itu di jalanan? Dan misschien hebben wij ook dat meegemaakt in ons huwelijk. Apakah yang duduk di samping yang nyetir Is het zo dat de persoon naast u, terus nonjok goblok kamu? en die persoon gaat u eigenlijk, wat is dat, een vuist geven, hoe dom ben jij om te rijden? Lah padahal nyetir ini suaminya atau istrinya ini. Dus misschien degene die rijdt is de vrouw of de man. Ngerti Het enggak? is niet de schuld van hem of haar. Ya sudah jalan saja. Kunnen wij dat begrijpen? Wij moeten gewoon verder gaan met onze reis. Amin. Amen. Jadi ada kerikil, ada batu, ada Is het lubang dalam kleine perjalanan steentjes, pernikahan kita. steen of gat, wat dan ook in ons huwelijk. Kasih akan memimpin kita terus. De liefde zal ons leiden om verder te gaan. Amen. Amen. Ayo siapa yang sudah lama jadi suami istri nggak ada komunikasi, nggak ngomong baik-baik. De vraag vandaag van mij naar man en vrouw die op dit moment mis in de communicatie. Ada komunikasi, bantah lagi. Er is geen communicatie, Tapi pendek-pendek. maar kort en krachtig. Di situ enggak, iya. Daar, ja, dat, dit. Bertobat saudara. Wij moeten bekeren vandaag. Anak-anak yang akan jadi korban. Waarom? De kinderen worden de slachtoffer. Ada satu lagi. Nog één. Mungkin tidak kalau saudara lagi jalan bersama istri atau bersama suami di mobil, Dus is het mogelijk op het moment man en vrouw in de auto zitten lalu lihat sesuatu di jalan itu, en wij zien iets daar op de weg. seperti ada gundukan kecil, Dus misschien een boog of een bult. bukan brempel ya, kecil aja, sesuatu yang Een aneh. kleine bult, iets raars. Terus saudara berhenti dari mobil, pakai apa, terus bongkar-bongkar lagi, ada apa di dalam sini. En dat wij gaan stoppen en dan gaan onderzoeken, wat is dat onder de bult? Goblok nggak orang kayak begini? Dom of niet? Dom. Dom. Dah. Super dom. Dengar. Halleluja. Dankjewel, Dwi. Apa artinya kita akan bongkar-bongkar Wat jalan itu? betekent dat in onze echte huwelijk? Kasih tidak pernah mengungkit masa lalu.
Als de liefde zo sterk is in het huwelijk, ze gaan niet, ze zeggen, oude koeien uithalen of zoiets. Uit de sloot halen. Jujur, Eerlijk vandaag. suka nggak diungkit-ungkit masa lalu? Ben je blij als uw partner gaat dingen die eigenlijk de verleden weer naar voren Suka brengt? tidak? Bent u blij? Nee. Saudara jaga itu baik-baik. Daarom moeten wij hier waakzaam zijn. Ada yang aneh, jalan terus. Als u bepaalde dingen raar ziet in het huwelijk, Jalan gewoon terus. verder. Jangan Gewoon mencurigai pasangannya. Dus, wat is curiga? Vermoeden. Dus breng of maak geen vermoeden, heb geen vermoed over iets in het huwelijk. Amin. Amen. Jangan suka korek-korek masa lalu. Dus graaf geen dode dingen uit het leven van uw man of vrouw. Coba baca ayat 7-nya 1 Korintus 13. Ik lees vanuit 1 Korintus 13 vers 7. Mana lagi? Ayat 7. Oh, kebanyakan. Ah, ja. 1 Korintus 13 vers 7. Ada 4 hal yang paling indah tentang kasih. Er zijn 4 dingen die mooi zijn over liefde. Vers 7. Alles verdraagt ze. Itu kasih. Kata kasih ya, tambahkan kasih itu. Dus liefde Liefde. betekent, dus punt 1, alles verdraagt ze. Alles gelooft ze. Alles hoopt ze. In alles volhardt ze. Amin. Amen. Inilah 4 hal penting tentang kasih. Dat zijn 4 dingen die wij kunnen vinden in liefde. Yang kedua ada terjemahan lain enggak kata geloof? Itu sebenarnya bukan geloof ya. Ayat yang kedua. Tapi trouw. Trouw. Saudara, itu luar biasa. Dit is buitengewoon. Kalau 4 hal itu ada dalam hidup pernikahan kita, Als deze 4 dingen aanwezig zijn in ons huwelijk, tidak ada pertengkaran, salah faham, kemarahan, er zal apalagi geen perceraian. twist, Tidak ada. ruzie of scheiding aanwezig zal zijn in ons huwelijk. Saya kagum dengan bahasa Belanda. Ik, hoe moet ik zeggen? Ik bewonder Nederlandse taal. Ada berapa kata Er yang zijn luar woorden biasa dan itu die sangat buitengewoon zijn. surgawi, En sangat dat is alkitabiah. echt bijbels en hemels. Satu kata ini. Orang Eén woord. Belanda kalau bilang aku menikah itu ngomong apa? De Nederlander als, wat, Nah itu luar biasa bukan? dat is buitengewoon. Dus in Indonesië is menikah, Nederlands zegt trouwen. Jadi kalau orang itu mau menikah, Dus als een persoon wil trouwen, lalu tidak menikah, maar niet getrouwd zijn, dus niet trouw. terus ngapain? Dus wat dan? Kayak babi saja. Lijkt wel varken. Loh betul tidak? Dus dat is toch zo? Babi, anjing, kucing, kuda nggak perlu trouwen. Dus de dieren hoeven niet te trouwen. Hanya manusia. Alleen mensen. Maka itu kalau orang Belanda cerai itu goblok, saudara. Dus daarom als scheiding eigenlijk plaatsvindt, dan zijn wij echt dom. Betul nggak? Ja. Maka kata trouw harus diganti di kamus bahasa Belanda. Dus dan als dat zo is, dan het woord trouw moeten wij eigenlijk uithalen van het Nederlandse woord. Betul? Nah itu yang kedua. Dat is de tweede. Hier staat geloof, maar het is eigenlijk trouw. Pernikahan cerai tidak perlu ke pengadilan. Dus eigenlijk scheiding hoeft niet in de rechtbank plaatsvinden. Kalau ada curiga di antara mereka berdua. Als een twijfel is onder man en vrouw, Ya, lawan katanya trouw apa? ontrouw. Lah, ontrouw itu apa? Tidak percaya. Dus je Curiga. gelooft elkaar niet. Je hebt twijfel Curiga. in jouw partner.
Maka itu sebelum menikah harus ditanya dulu. Masalah keuangan, masalah macam-macam. Voordat iemand gaat trouwen, moet deze mensen echt diep in het gesprek gaan. Over financiën, over familie, over alles. Sebab Waarom? ini penting. Dit is Trouw itu heel tadi. belangrijk. Waarom? Want deze twee mensen moeten trouw zijn. Siapa yang punya PIN tapi suami istri nggak pernah tahu PIN-nya, nomornya, awas. Saya nggak tahu, lupa Pak. Bukan. Dia tanya. Niet omdat niet maar vergeten. Nee. Dus man en vrouw, dat jullie nog geheim houden over jullie pincode. Kalau sudah menikah, Dus als iemand getrouwd zijn, kalau handphonenya bunyi, dus als de HP, de mobiele rinkelt, tidak boleh lari terima telepon di WC, awas. het is zo verboden voor een man of vrouw om de mobiele op te nemen in de hoek. Harus, bukan hook ya, WC saya bilang tadi. Oh, wc, sorry. In de wc, Ingat, sorry. suami tidak boleh takut terima telepon dari siapapun di depan istrinya, begitu pula sebaliknya. Dus de man moet niet beangstigend zijn om een telefoon op te nemen voor zijn vrouw, maar zo ook andersom. Amin. Amen. Kalau sampai terima telepon sembunyi-sembunyi, Dus als één persoon nam telefoon op stiekem, maka saudara sudah ontrouw. dus eigenlijk, u bent al bezig ontrouw te zijn tegenover uw partner. Betul? Siapa yang punya email? Wie heeft e-mail? Password harus saling tahu. Dus de paswoord moeten wij ook elkaar geven. Kalau saudara berak, tidak boleh bawa handphone. Dus als u naar de wc gaat, moet u die telefoon gewoon laten op tafel. Karena takut nanti dilihat oleh pasangannya. Isi aja apa SMS-nya. Niet doen, want dadelijk gaat iemand. Cabut benih itu. Dan moeten wij vandaag de zaad uitdrukken. Saudara, itu setan betul En dat is echt Satan. yang merusak pernikahan. Die ons huwelijk kapot heeft gemaakt. Maka itu hari ini ayo kita dipulihkan oleh Papa di surga. Daarom vandaag laten wij onszelf geven om hersteld te worden door Papa in de hemel. Supaya surga itu turun. Zodat de hemel nederdaalt. Masih ingat tadi? Papa ingin apa? Wat wil onze vader alleen? Tinggal huis. di dunia. Papa wil alleen maar wonen onder ons. Maka itu salah kalau pendeta berkata, gereja itu rumah Tuhan. Salah. Dus als een voorganger zegt, de kerk is huis van God. Ya, hampir semua gereja, mau Katolik, mau Protestan, Dus mau Pinkster. Zoveel kerken die zeggen gewoon zo. Pastornya, gembalanya berkata ini rumah Tuhan. Jangan kotor di sini, jangan makan di dalam gereja, jangan begini, jangan begitu. Dus niet eten, want dit is het huis van God, die moet schoon zijn. Ya, apalagi kalau yang di Katolik, kan ada mimbarnya itu, Vooral yang bij tabernakel, katholieke kerk. tempat Dus anggur het is dan echt hostie helemaal itu. heilig, waar de plaats van hostie en wijn. Salah, saudara. Dat is verkeerd. Kasihan Tuhan kalau Tuhan harus tinggal di gedung gereja. Dus het is zielig voor onze God als hij moet wonen in deze plaats. Nah kalau kita pulang dari kebaktian, Tuhan ngapain di situ sendirian? Dus als wij allemaal naar huis gaan, wat doet God dan hier? Dia cuma tolak. En hij gaat zo kijken, links en rechts. Nanti tunggu kalau ada kebaktian datang lagi. En hij wacht weer tot zondag, tot iedereen komt. Pendeta goblok. Pastor goblok yang berkata seperti itu. Halleluja. Lu terjemahkan. De pastor die zo zegt is dom. Gereja bukan rumah Tuhan. De kerk is niet letterlijk het huis van God. Tubuh kita itu rumahnya. Dit lichaam, dit leven is het huis van God. Jangan mengkultuskan gedung. Wij moeten niet een gebouw vereren. Amin. Amen. Justru hidup ini harus dimuliakan. Juist Kata dit. vereren. Kata Juist Bapak. dit. Dit Nah. moeten wij vereren voor God. Nah, untuk menguduskan diri jangan ada perjinan, percabulan. Dus hoe kunnen wij deze tempel heiligen door eigenlijk te weigeren zonde, onreinheid, overspel,
binnen te komen in dit huis. Jadi di gereja makan, mau tidur, silakan. Dus als u hier wilt slapen, eten, is oké. Karena ini bukan rumah Tuhan. Want dit is niet waar God eigenlijk wil wonen. Rumahnya ada di kita. Dit. Dan ada di rumah kita juga. En daar in ons huis thuis. Amin. Amen. Jadi kalau kita di rumah, Dus als wij thuis zijn. bagaimana hubungan suami istri? En nog een keer de vraag, wat is de relatie thuis tussen man en vrouw? Ada kasih Is er daar liefde atau hanya ada seks? of alleen maar seks? Maaf. Maka orang-orang di sekitar kita Dan mensen rondom ons akan melihat Yesus dalam zullen hidup. Jezus zien in ons leven. Yang terakhir. De laatste. Satu-satunya alasan mengapa anak-anak tidak respect kepada kita. De enige reden waarom de kinderen kunnen geen respect tonen aan ons als ouders. Dan biasanya kita sebagai orang tua marah kalau anak kita tidak respect. En wij als ouders, wij tonen onze boosheid. Hanya, onze kinderen. hanya ada satu sebab anak-anak tidak respect kepada Er is kita. maar een reden waarom ze zo gedragen. Ketika kita munafik. Op het moment dat wij schijnheilig leven voor hun Anak-anak ogen. sakit hati sudah. En de kinderen zullen zoveel haat hebben in hun Marah. leven. Ze zullen boos zijn. Dan cara marahnya adalah tidak mau dengar kita bicara. En hun boosheid gaan ze dan tonen of uiten in rebel. Dengar ini. Luister dit goed, ouders. Kalau kita di rumah rajin bertengkar. Als wij thuis ijverig zijn om ruzie te maken. Hal-hal kecil, ribut. Om kleine dingen gaan we ruzie maken. Kayak tadi kerikil itu. Net als de steentjes die Sudah op de weg. kerikil, dipusarkan batunya. Ze zijn klein, maar wij zullen dan groot maken. Anak-anak capek, saudara. En onze kinderen zijn moe. Tapi kalau kita keluar rumah, Maar als wij naar buiten gaan, mau ke pesta, misschien naar het feest, mau pergi kemana, of ergens anders, atau kita ke gereja, of naar de kerk. oh kita sok mesra. Oh, lijkt wel op dat wij zo intiem zijn, zo goede relatie, mooie relatie hebben. Anak-anak marah, saudara. Onze kinderen zullen echt boos zijn om in dit soort leven te leven. Mereka merasa jijik dan mau muntah lihat kelakuan orang tua Ze seperti hebben ini. misselijk in hun leven om dit soort leven te zien van hun ouders. Maka itu anak-anak tidak bisa respect kepada kita. En daarom zoveel jongeren, zoveel kinderen kunnen geen respect tonen aan de ouders. Karena kita munafik. Waarom? Omdat wij schijnheilig zijn. Hidup di dalam rumah dan di luar rumah beda. Dus dat wij anders leven thuis en hier in de kerk of maatschappij. Coba jujur waktu kita masih kecil. Probeer eerlijk te zijn toen wij klein waren. Marah nggak kalau lihat orang tua kita seperti itu? Waren wij boos op het moment dat wij precies in dezelfde situatie bevinden? Coba jawab ya atau tidak. Snel antwoord geven. Ja. Ternyata kita Dus buat het blijkt, yang sama pada anak-anak, we untuk hebben anak-anak hetzelfde kita. gedaan op dit moment voor onze kinderen. Maka itu hari ini kita harus putuskan rantai setan ini. En daarom moeten wij de ketting van Satan vandaag verbreken. Kasih, kasih, Liefde, kasih. liefde, liefde. Di atas semuanya itu. Bovenal. Tadi belum selesai bacanya, nanti baca sendiri. Dus jullie moeten verder lezen. Het was nog niet klaar. Kenakanlah kasih. Dus draag de liefde. Kleid. Kleed de liefde Kata itu aan. bagus. Aankleden. Sebagai yang mengikat dan mempersatukan. Dus als iets die eigenlijk ons bindt en één maakt. Kolose 3:14 tadi. Kolossenzen 3:14. Kalau ada yang datang sendirian, Dus misschien kom jij alleen op dit moment. mungkin pasangan saudara sudah muak nggak mau ke gereja lagi. Misschien jouw partner wil niet eens meer naar de kerk. Pulang dari sini cepat cari dia. Dus als straks kom je thuis, ga snel zoeken naar Beres. jouw vrouw of naar jouw man. Bereskan. En dan maak verzoening. Vandaag. Minta maaf. Vraag vergeving. Jangan begitu pulang. Dus laat het niet zo zijn als je straks thuis komt. Kenapa kamu tidak ikut ke gereja? En Itu waarom? firman untuk kamu tadi. En niet zo zeggen, waarom kom je niet naar de kerk? De preek is echt voor jou vandaag. Awas begitu ya.
Dus pas op als jullie dat doen. Setuju? Mee eens? Amen. Ada satu cara Er is één manier untuk mengampuni. om te vergeven. Seperti Papa mengampuni kita. Zoals onze Vader in de hemel ons vergeeft. Seperti itu kita mengampuni orang yang Zo bersalah moeten kepada wij kita. ook de mensen die fout maken tegenover ons. Ayat yang terakhir ini. De laatste vers 2 vandaag. Korintus 5. 2 Korintus 5. Ya, 2 Korintus pasal 5. 2 Korintus 5. Ayat yang ke-19. Vers 19. 2 Korintus 5 ayat 19. 2 Korintus 5 vers 19. Ja, Ya, silakan dibaca. 19. Het is God die door Christus de wereld met zich heeft verzoend. Hij heeft de wereld haar overtredingen Overtredingen, niet ja, aangerekend. En ons heeft hij de verkondiging van de verzoening toevertrouwd. Amen. Amen. Aangeregen. Tadi itu kata itu ya. Tidak memperhitungkan. Aangerekend. Ya, aangeregen. Amen. Keluarkan. Jadi waktu kita bertobat, mengaku dosa. Toen wij tot bekering komen, wij hebben onze zonde belijden. Papa kita tidak memperhitungkan. Onze Vader in de hemel heeft nooit meer onze overtredingen aangerekend. Katakan amin. Amen. Maka itu suami istri dan siapapun juga kalau En mengampuni. daarom, man en vrouw, broeder en zuster. Kalau mengampuni, Als wij iemand wil vergeven, jangan bilang begini. dus niet zo zeggen. Ya aku mengampuni kamu. Ja, ik vergeef jou wel. Tapi baca SMS-mu tahun 2004 ini. Maar kijk naar jouw sms. Tahun 2004. Jaar 2004. Je hebt dat verzonden naar mij toe. Itu 10 tahun yang lalu itu. Dat is 10 jaar terug. Sering gak kita buat seperti itu? Hebben wij zo vaak gedaan tegenover anderen? Ya itu tadi suka bongkar-bongkar jalan En tadi. dat is hem dingen graven. Goblok, tahu nggak itu? En dat is echt dom. Salah satu dari 4 tadi, kasih itu menutupi segala sesuatu. Eén van 4 belangrijke dingen in de liefde is, liefde dekt alles. Betul? Sudah nggak usah ingat yang dulu-dulu. Dus laat het gaan. Begitu kita mengampuni seseorang, Als wij beslissing nemen om anderen te vergeven, pakai cara Papa mengampuni gebruik kita. de manier van onze Vader toen Hij ons vergeeft. Tidak diperhitungkan yang dulu. Wij moeten niet meer dingen, de verleden, aanrekenen. Itulah kasih. En dat is liefde. Amin. Amen. Walaupun sulit, Dat is moeilijk. tapi harus. Maar het moet. Kalau tidak, maka neraka yang ada di dunia ini, di rumah kita. Anders, de hel is aanwezig in ons huis. Bukan surga. Is geen hemel meer. Dan ingat, iblis bencinya kasih luar biasa. En onthoud heel goed, de Satan haat de liefde. Karena dia nggak bisa hidup di dalam kasih, dia pasti mati. Want Satan zal doodgaan in de liefde. Maka itu dia hancurkan kasih. En daarom, hij maakt altijd de liefde kapot. Supaya neraka itu hidup. Zodat de hel aanwezig en leeft. Tetapi kalau mulai hari ini kita semua menggunakan kasih. Maar als ieder van ons vandaag wil de liefde gebruiken, Maka neraka akan jauh dari dunia de ini. hel zal verbannen uit ons leven. Ingat, de grootste is liefde. Ingat itu. De grootste is Tidak liefde. ada yang Onthoud lebih besar dat. daripada. Er is geen grotere dingen Mau mengampuni? boven liefde. Willen wij vergeving schenken Mau vandaag? saling menerima satu dengan yang lain? Willen wij elkaar accepteren vandaag? Dengan semua kelemahan kekurangannya. Met al die tekortkomingen. Saya akan akhiri dengan 3 hal ini. Ik wil dit eindigen met 3 dingen vandaag. Kalau kita marah pada seseorang, Als wij boos zijn ya, aan pada iemand, pasangan kita, aan onze partner bijvoorbeeld. itu berarti kita akan menuntut dia supaya tidak bersalah. Dus eigenlijk wij zijn bezig om van hem of van haar te eisen. Betul tidak?
Ingat tadi kasih itu mengharapkan segala sesuatu. Dus onthoud, de liefde is alles hoop ze. Pokoknya ingat 1 Korintus 13 1 ayat Korintus 7. 13 vers 7. Ada 4 hal itu. Saudara. Zijn 4 dingen. Kasih itu menutupi segala De sesuatu. liefde dekt alles. Kasih itu percaya Verdraagt segala alles. sesuatu. Trouw in alles. Kasih itu mengharapkan segala sesuatu. Dus hoop in alles. Kasih itu sabar menanggung En segala sesuatu. geduld. Apa lawan kata mengharapkan segala sesuatu? Wat is tegenovergestelde van hoop? Menuntut. Eisen. Nah ketika kita Accepteren. menuntut pasangan kita. Op het moment dat wij iets eisen vanuit Ketika onze kita partner, menuntut van onze tetangga partner, kita, orang of lain, is het saudara onze kita. buren, broeder en zuster, Maka kasih itu langsung hilang, saudara. dan op dat moment de liefde is meteen weg. Kasih itu mengharapkan. De liefde, hoop ze. Nah, jadi sebelum saudara atau saya marah pada seseorang, Dus voordat ik of iemand anders boos zijn tegenover een persoon, ingat 3 hal ini. onthoud 3 dingen. Saya mau tanya kepada saudara. Ik wil eerst vragen. Adakah di sini orang yang gak pernah bersalah seumur hidup? Zijn mensen hier die nooit zonde heeft begaan? Ayo, kalau ada angkat tangan, saya foto masuk ke Haksekoran besok. Ik wil die persoon eigenlijk zijn hand opsteken en wil ik foto maken. Dan masuk ke Haksekoran. Dus en dan ga ik naar een krant sturen. Ada yang gak pernah bersalah seumur hidup? Heeft iemand nooit een zonde begaan in dit leven? Ada tidak? Berarti kita semua pernah? Dus ieder van ons heeft ooit een fout gemaakt in dit Yang leven. kedua, Tweede, hari ini kita bisa salah tidak? vandaag. Kunnen wij nog fout maken vandaag? Betul? Besok, Morgen? lusa, Overmorgen? bisa salah tidak? Kunnen wij een fout begaan? Betul? Ja. Sadar? Beseffen wij jawab, dat? jawab baik-baik. Iya atau Beseffen wij tidak? dat? Nah, jadi sebelum menuntut orang lain tidak bersalah, Dus voordat wij iemand anders eisen om geen fout te maken, tuntut diri sendiri untuk tidak bersalah. eis eerst jezelf om geen fout te maken. Bisa tidak bersalah? Kunnen wij dat doen? Onszelf eisen om nooit meer een Coba, fout bisa te nggak kita maken? nggak bersalah? Kunnen wij leven zonder fouten te maken? Ya sudah, kenapa nuntut orang Ja, lain untuk nggak daarom, bersalah? waarom eis je dan de anderen om te leven zonder fouten? Amin. Amen. Kalau kasih itu ada, tidak ada perceraian. Als de liefde daar is, zal geen scheiding plaatsvinden. Kalau kasih itu ada, tidak ada perang. Als de liefde daar is, zal geen oorlog. Kalau kasih itu ada, tidak ada salah paham. Als de liefde aanwezig is, zal geen meningsverschil aanwezig zijn. Amin. Amen. Ayo hadirkan surga mulai hari ini. Kom, laten wij de hemel Di nedergaan keluarga kita, in ons gezin, di hidup kita. in ons leven. Tuhan memberkati kita semua. God wil ons zegenen vandaag. Dank u wel. Dank u wel, maar Daniel Alexander. Ik weet niet of Pastor Dios eigenlijk met hem heeft gepraat. Maar jullie weten, ik ken Pastor Dios afgelopen woensdag hebben wij onze jubileum 23 jaar zijn wij getrouwd deze week. En wij gingen naar Duitsland en daar in Duitsland sprak Pastor Dios samen met mij. Hij heeft hart gekregen om deze maand eigenlijk maand van relatie te maken. Wat betekent dat? Dat hele preek deze maand gaat alleen om huwelijk, gezin en relatie. En bij deze volk van God, deze maand, wij openen eigenlijk de tijd voor degene die wil counselen over dit. Dus maak een afspraak. Hier, maakt niet uit met wie afspraak, maar wij geven onze tijd echt om een herstel te brengen in elk huwelijk. Dus volgende week, aanstaande vrijdag is Valentijnsdag volgens de wereld. Maar volk van God, ik wil u eigenlijk een huiswerk geven. De jongeren, jullie kunnen googlen. Wat is het verhaal achter de Valentijn? Het is een spirit van moord. En wij gaan volgende week over dit praten. Maar omdat wij komen pas zondag samen.
En de Valentijnsdag is vrijdag. Daarom zeg ik dit als eerst. Omdat vrijdag zien wij elkaar niet. Alleen maar de bidders. Dus jongeren, maak een Insanity dit jaar. Op de Valentijnsdag, kom hier om te bidden. Wij gaan dat verdiepen in dat. De jongeren moeten hersteld worden van deze spirit, onbewust. En volgende week zondag gaan we dat verdiepen. Dus huiswerk, googelen. Wat is het verhaal achter Valentijn? Dus het is niet alleen maar jij bent mijn Valentijn. Er is een verhaal achter dit. En niet iedereen dat weet. Maar als gemeente van God, wij willen deze waarheid verkondigen. Wij willen onze jongeren, onze volgende generatie eruit halen van deze strategie. Dus Pastor Dios en ik, wij zijn heel blij. Wij zijn heel gezegend met onze huwelijk, 23 jaar. En dit willen wij meegeven voor elk gezin. Ik heb hart voor de kinderen, voor de jongeren. Op één dag, ik heb altijd gezegd tegen mijn kinderen, jullie huwelijk moet nog beter zijn dan van mij. En dit is onze verlangen als ouders. Deze man is een man van relatie. Laat elke relatie hersteld worden. Maak een afspraak. Wij geven een counsel. Pastor Ata, ik, Pastor Dios, wij willen jullie helpen. In Jezus' naam. Schaam niet om te bellen. Schaam niet om dingen te openen over jullie huwelijk. Dit is de tijd voor herstel. God is bezig met nieuwe seizoen. God wil iedereen herstellen. Amen. Dus maak afspraak. Wij maken tijd. In Jezus' naam. In Jezus' naam.